Welkom dames en heren bij een nieuwe aflevering van No Limits 2, aflevering 26 alweer. En dit keer gaan we 3 achtbanen bestrijden en jullie gaan in de comments uitmaken welke achtbaan er heeft gewonnen van die 3 die ik ga bestrijden. Dus kijk even mee in het intro en dan gaan we gelijk spelen. Okay, people, let's go to work. Het eerste attractietje die we gaan doen is Lake Crescent. 3 rollercoasters. Het zijn er 3. Dat betekent dus dat we in 1 park 3 achtbanen hebben. Dat zou mooi zijn, want we moeten namelijk ook 3 achtbanen doen in een aflevering. Nou ja, dat moet niet, maar dat is een beetje een traditie geworden, hè, dat ik dat gewoon doe. Zo, het duurde even met laden, maar we zitten eindelijk in het park. En dit is gewoon echt een compleet themepark, joh. Dit is gaaf. Ik zie daar een achtbaan, ik zie daar een achtbaan en daar in de verte. Het is echt groot gewoon. Dit is echt fantastisch. Dat vind ik zo leuk. We gaan eerst naar de houten achtbaan. Die staat namelijk daar zo. En leuk die lantaarnpaaltjes. En een beetje die bosjes. Wel een beetje goedkoop. Maar het gaat om het idee dat hij gewoon een compleet park heeft neergezet. En je gaat me niet zeggen dat... Oh, er staat een achtbaan. Het is een dueling coaster. Huh? Het zijn 2 achtbanen. Of zit ik nou verkeerd? Is dit een afschiet houten achtbaan? Ik snap hier niks van. We gaan het gewoon zien. We moeten gewoon bij eentje beginnen en dan zien we het verder. Ik vind het wel leuk. Gewoon een compleet park. Ja, we vertrekken hoop ik. Gaan we vertrekken? Ik weet niet wat er gaat gebeuren, maar ik wacht rustig af. Ik hoor remmen. En er komt een andere achtbaan aan. En het lijkt net op een dueling coaster, want ze komen allebei tegelijk aan. Oh shit, ik vind het best spannend. Ik weet niet wat ik moet verwachten namelijk. Oh shit. Volgens mij worden we afgeschoten hoor. Ja, dit is een afschietgedeelte. Oh shit. En die gaat daarheen en we komen toch tegelijkertijd aan. Dat is apart. Misschien... Ik ben heel benieuwd joh. Ik vind het wel heel heel gaaf dit nu al. Holy shit. Ah! Zo, wat een speed. Jeetje. Oh kijk, we komen tegelijkertijd. Wauw. Dit is echt awesome. Holy crap, jongen. We komen tegelijkertijd aan, dat is echt fantastisch. Ongelooflijk. Ja, dit is echt heel knap werk. Dit is echt heel gaaf gedaan. De ene gaat gewoon, er wordt naar boven getakeld en de ander die, kijk hoe vet. De ene wordt afgeschoten en de ander gaat daarheen en gaat hier op de remmen zoals je ziet. En dan schiet hij gewoon af. Ik mag hier helemaal niet komen natuurlijk, dit is allemaal verboden terrein. Maar dit is wel heel gaaf om een keer te zien op die manier. Kijk, ik loop ook netjes op een trappetje hoor. Kijk, daar gaat hij hoor. Wow. Nu loop ik op de baan, dat mag niet. Gaaf. Zullen we nog de andere kant doen van de coaster? We kunnen het op zich doen. Als ik hier overheen kan springen. Ik mag niet. Kunnen we over de baan heen? Kunnen we over die balk hier? Oh shit, nee. Wacht, misschien aan de andere kant zit er een... Kijk, er zit ook een station. Oh shit, hoe kom ik hierin dan? Oh hier. Kom op. Dadelijk vertrekt hij, daar moet ik snel zijn. Hallo achtbaan, ik wil ook in die achtbaan. Ja, even kijken hoe deze gaat. Oh, daar komen ze joh. Ik vind het heel vet. Dit wordt een lange aflevering, bereid je voor. Ik vind dat die afschietbaan en die, dat zijn wel 2 andere aparte achtbanen, maar wel ongeveer, ja, misschien wel dezelfde layout. Dat kan ik eigenlijk nu nog niet oordelen, dat zien we nu. Maar deze achtbaan vertrekt, ook hele leuke beugels. En die stopt, terwijl wij gewoon... Oh, dit gaat ook best snel, joh. Ja, dat moet wel, want die wordt ook afgeschoten. Kijk, we kunnen zien wanneer die wordt afgeschoten namelijk. Hij gaat... Dit is leuk om te zien, dit. Nu gaat hij vertrekken en wij zijn bijna boven. Gaaf, joh. Kijk, oh, wat gaaf dit. Dit is nog leuker. Wow. Wauw jongens, dit is echt fantastisch. Jeetje. Oh, en nog een kurkentrekker ook. Wauw.
Wat een snelheid. Wat een snelheid. Deze achtbaan mogen ze best wel plaatsen in een park zoals Walibi ofzo. Of, hè? Ik denk dat deze nog veel beter zou scoren dan bijvoorbeeld de houten achtbaan die we nu hebben. De Robin Hood. Want daar heb ik vorige keer in geweest. En dat was niet helemaal een succes. Want dat ding was echt gammel als de kleren. Maar dit is echt een fantastische houten achtbaan. Ik kan niet wachten om de andere coasters te doen. En we gaan rennen naar de volgende achtbaan. En die staat daar. En dat is de rode soort King de K. Nou, we weten allemaal wat voor soort achtbaan dat is natuurlijk. Maar we gaan hem wel bezoeken. Wacht op mij, wacht op mij. Zet je zorgen maar opzij. Wacht op mij, ik spring nu over het hekje en de trap op. Wacht op mij, wacht op mij. Hoe kom je daar nou bij? Zit ik nu misschien vooraan of moet ik daar misschien ook heen gaan? De achtbaan komt eraan. Ik weet nu wel hoe die baan zal gaan. Hij wordt dan afgeschoten met volle snelheid. La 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 la. Dus kom erbij, kom erbij, kom erbij. En we gaan in de achtbaan. En dit hier, deze achtbaan, ben ik nog nooit in het echt geweest. Want zeg mij een Nederlands pretpark waar ze dit hebben. In Parijs niet. Ik geloof niet dat er in Duitsland zoiets bestaat. Nee. De King de K, daar moet je echt voor naar het verre buitenland. En dat zou ik nog best wel een keer willen doen. Want dit lijkt me echt fantastisch. En vooral voor de hoogtevreesjes lijkt me dit ook super. De poortjes gaan open. Ik ben al lang ingestapt. Kom erbij, kom erbij. Doe die poorten naar beneden. Dan zit ik snel opzij. En de poortjes gaan dicht. Dat betekent dat wij de beugels strak trekken. En dat wij worden afgeschoten op een hele snelle wijze. Oh, dat is zo creepy dat die baan ophoudt. Dat is toch eng. Wow. Kijk, als je natuurlijk naar voren wordt gedrukt, word je tegen je beugels aangedrukt. Maar als je naar achter gaat, word je natuurlijk tegen je stoel aangedrukt. Dus dan lijkt me dat best wel relaxed zitten. De beugels zitten moeten ook relaxed zitten. Maar als je op een gegeven moment tegen het karretje zit, tegen de achterkant, dan lijkt me dat ook wel lekker zitten. We gaan naar de laatste attractie. We gaan naar de laatste attractie. En die staat daar in de... Ik weet niet wat voor achtbaan het is, dat is even spannend. Leuk ook met die bomen hier in het midden gedaan. Echt heel grappig gedaan. Ik mis nog wel een paar bankjes en prullenbakjes aan de zijkant. Maar dit is een park waar je gewoon... Oh, wat grappig. Dit wordt een hele andere soort achtbaan zoals jullie zien. Oh, die loopt helemaal door naar achter. Dit ziet er fantastisch uit. Zit ik nou bij de uitgang? Voor mij is dit de uitgang. Wacht even. Ik denk dat ik hier om moet lopen namelijk. Ik denk dat daar de ingang is. Ja, volgens mij wel. Oh, wat gaaf is dit. Dit ziet er zo fantastisch uit. Kan ik erin? Kan ik erin nog? Ja, ik kan erin. Makkelijk. En ik loop door en we gaan daar zitten. Huppakee. Zo. We zitten in de achtbaan. Leuk gethematiseerd dit hoor. Echt fantastisch. Ik ben heel benieuwd naar deze coaster. Dit is de laatste coaster die we doen in deze aflevering. En ik vond het echt wel een van de leukste afleveringen nu al. En zo moeilijk om te kiezen welke, want... Ik vind ze alle drie heel tof. Alle vier eigenlijk, officieel. Maar dit vind ik ook tof. En vooral dat trappetje en zo. En de omgeving en de... Het is schitterend. Dit is echt complimenten voor diegene die dit heeft gemaakt. Echt heel leuk. Daar gaan we. Wow! Jammer dat daar niks bijzonders gebeurde. Oh, we hebben wel een kurkentrekkertje. En ik oh, dit is gaaf. Halve looping. En wat remmetjes. Jammer van die remmen. Oh, en heeft ook een soort houten plaat gemaakt. Op het water. Oh, en nog een kurkentrekker. Gaaf. Oh, dit ziet er leuk uit. Dit is echt heel gaaf. Leuk gedaan. Ook het einde vind ik ook wel heel leuk gedaan met die kronkel erin. Superleuk. Ja, super gaaf gedaan. Ik denk toch dat de houten achtbaan wel mijn favoriet is. Zeker weten.
De houten achtbaan is mijn favoriet. En laat weten in de comments welke jullie leuk vonden. De oranje achtbaan, dus die recht omhoog gaat. Vonden jullie die King Dakar geval wel leuk dat je afgeschoten wordt? Of de houten achtbaan? Laat het weten in de comments. Vergeet de video niet te liken. En vergeet niet te abonneren. Dat kan in het midden van het scherm. Nou, nogmaals. Tot de volgende No Limits aflevering waar we weer 3 achtbanen gaan doen. Dus ik zie jullie hopelijk snel weer terug. Doei!